Hey vrienden, dit is John. Daar ben ik weer. We zitten in een super zware lockdown. Dus mijn zondag is helemaal op een standstill. Mevrouw klaagt dat ik me niet scheer. Dus ja man, ik ben super chill vandaag, super relaxed. Ik zit naar jazz te luisteren. En ja, zo gaan de dagen voorbij. Je moet wat doen. Ik doe even wat inspiratie. Misschien wil ik vanavond nog wat muziek maken. Maar ik moet straks lunchen. En ik heb geen rijst. Ik heb niks. Dus ik heb een goed idee. Ik ga vandaag lemon rice maken. En lemon rice, dat is rijst zoals je het hoort. En citroenen. En daar gaan nog wat andere ingrediënten in. En lemon rice, dat wordt vaak gebruikt in India als mensen reizen. Zoals je weet is India heel groot. En een reis kan soms dagen duren. Maar als mensen verre afstanden reizen, dan nemen ze heel vaak lemon rice mee. Omdat het heel lang goed blijft. Er zitten heel veel preservatives in. Lemon rice eet je doorgaans ook met andere droge gerechten. Dus niet met curry, maar met gebakken vis of kip of ei of aardappelen of een of andere droge vegetarisch gerecht. Dus vandaag gaan we met elkaar lemon rice maken. Alright. Olie in een pannetje gedaan. En de olie moet even heet worden. Even voelen dat die heet is. Nu ga ik er wat mosterdzaad bij doen. Kijk, hij gaat mooi spatten. Dan doe ik een theelepeltje komijn bij. Dan doe ik een theelepeltje hiervan bij. Dat zijn die witte erwten. Dan doe ik een theelepeltje van die gele erwten bij. De gele erwten moeten een beetje bruin worden. En dan is het tijd om de gedroogde pepers erbij te doen. Of de gedroogde chilies. Dan, wanneer het een beetje bruin begint te worden, doen we nu de curry leaves erbij. Zoals je weet gaat die een beetje spatten, maar dat is niet erg. Je krijgt een lekkere aroma hiervan. Een klein beetje kurkuma poeder erbij. Zo. En nu gaat de limoensap erbij. Op een laag vlam. Het heeft nu gekookt voor 2 minuten. We doen er nu wat zout bij. Sommige mensen die willen het iets meer laten indikken. En dan moet je het koken voor 5 minuten. Maar dit is ongeveer goed. Het is ook belangrijk om te weten dat sommige mensen op YouTube die zullen zeggen van nee, je moet de citroensap direct in de rijst mengen. Het nadeel daarvan is, omdat citroen of limoen, dat is een biologisch product, je kan nooit precies weten wat de zuurtegraad van je gerecht is. Dus wij prefereren het om op deze manier te doen, zodat je precies kan afmeten wat de exacte smaak is. De mix is nu klaar en we zijn klaar om dit in de rijst te mengen. Heel belangrijk om te onthouden, niet in één keer alles erin kieperen, want dan kan het misschien te zuur zijn. Dus wat wij doen is een heel klein beetje en dan gaan we mixen. En zo kan je even tussendoor proeven of je de exacte smaak en de zuurtegraad hebt. Dus zuur, zout en de kruiden erin, die balans, dat is heel belangrijk bij het mixen. Ik ben het nu aan het mixen. En dan ga ik tussendoor even proeven of er wat zout bij moet of niet. Het mengsel van de pot is er nu helemaal doorheen. Je hebt dus 2 kopjes rijst, 2 limoenen en dan de kruiden er doorheen.
En nou, even om te kijken. Is het ook belangrijk dat als je het mengt, dat je de rijstkorrels niet breekt. Dat ze mooi lekker heel blijven. Nu even proeven. Kijken of het resultaat daar is. Perfect. De cashews gaan er nu bij. De cashews, dat is ja, meer een garnering. Maar het heeft ook een lekkere knapperige bijt als je erin bijt terwijl je aan het eten bent. Dit is bijna klaar en je kan hem zelfs met een gekookt ei eten. Enjoy it en